Hallo allemaal, mijn naam is Bas Voorter, paukenist en slagwerker bij de Philharmonie Zuid-Nederland. En ik ga jullie vandaag een paar minuten meenemen in mijn wereld, de wereld van de pauken, de paukenisten en het paukenspelen. Om maar eerst te beginnen met de pauken. We hebben bij het orkest een heleboel verschillende pauken. We hebben hele oude pauken, barokpauken, dus pauken waar je met je hand de schroefjes nog aan moet draaien. We hebben zogenaamde koerbelpauken met geitenvellen op, waar je door middel van één fijnstemmer de stemming kunt bepalen. En we hebben machinepauken. We hebben een machinepaukenset voor buiten met plastic vellen, maar dit is de set die we het meeste gebruiken. Hier hebben we er ook twee van. Het is een zogenaamde Schneller set van de firma Adams. Ontwikkeld door Hans Schneller, paukenist in Wenen, en heel eventjes in het Concertgebouw. En daar heeft hij ooit twee pauken neergezet van zijn model. En die heeft Adams met behulp van de paukenisten van het Concertgebouw nagemaakt met natuurlijk enkele moderne verbeteringen. En dit is een paukenset die anders werkt dan waarschijnlijk de set die bij jullie vereniging staat. Wat is er anders? Bij een normale set heb je een ketel, die hangt in een ring. Die ring wordt ondersteund door metalen balken, staven. Dus die ketel die staat op het statief, die staat vast. En het vel wordt door middel van deze spanbuisjes wordt die strak gespannen. Dit is een ander principe. Deze pauk zit namelijk eigenlijk, je ziet het ook, zit eigenlijk helemaal los op één punt na. Helemaal beneden zit hij op één punt vast. Het vel blijft liggen, maar wat gebeurt in plaats van het vel wordt getrokken? De pauk wordt omhoog geduwd. Dit heeft met te maken met dat de ketel zelf heeft dus heel weinig contactpunten met het frame. En het zorgt voor een hele lange resonantie. Dus echt blijft heel lang doorklinken. En samen met de vorm van de ketel, wat een soort ei-vorm heeft, wat ook normaal bij jullie bij de vereniging niet zo is. Die zijn normaal oftewel parabolisch, dus normaal perfect half rond zo. Of diep gewelfd, dus een beetje recht naar beneden en onderaan ook weer rond. Maar deze heeft echt een hele mooie ei-vorm. En dat zorgt voor een iets kleinere, heldere klank. Maar doordat hij dus op weinig punten vastzit aan het frame, wel voor een hele lange sustain in de klank. Verder hebben we bij deze pauken een fijnstemmer. Die gebruik je dus als je denkt van, nee, dat is net geen A. Dan ga je met de fijnstemmer kun je dat heel mooi bijtrekken in plaats van alles met de pedaal te moeten doen. En verder, wij spelen eigenlijk nagenoeg altijd, behalve dus wat ik zei op de buitenset die we in buitenprojecten gebruiken, spelen wij altijd op Callis-vellen. Wat is het mooie aan Callis-vellen? Dat geeft een hele rijke klankkleur. Je kunt daar echt, met zo'n vel kun je heel mooi spelen door hele mooie klankkleuren te maken. Een plastic vel blijft toch vaak, je slaat erop en de klank die eruit komt is de klank die eruit komt. En hier kun je heel mooi kleuren. En het gaat ook niet zo flabberen als een plastic vel. Het is wel heel bewerkelijk. Op het moment dat het vochtig wordt in de lucht, worden die vellen slapper. Dat kun je je voorstellen. Dat komt vocht in, is een natuurproduct. En dan ben je dus constant bezig met de fijnstemmer en met je oren. Dat vraagt men mij wel eens, wat ben je eigenlijk aan het doen onder een concert als je met je oren erop zit? Ben je je potlood verloren of iets? Nee, dat is niet waar. Wij zijn dan eigenlijk constant de stemming aan het controleren van de instrumenten, omdat ze zo gevoelig zijn aan temperatuur en vocht. Ik zet de pauken, even de positie van de pauken uitleggen. De pauken zet ik altijd zo neer, dat ik eigenlijk blindelings de pauken kan vinden. Je kunt je voorstellen als je moeilijke passages hebt en je hebt de pauk zeg maar iets dichterbij staan, dan sla je al gauw of in het midden of je hebt hem net iets te ver weg, dat je op de rand terecht komt. Dus zorg er altijd voor dat die pauken zo staan, dat je blindelings eigenlijk de pauken zou moeten kunnen vinden. De hoogte van de kruk is eigenlijk iets heel persoonlijks. Het ligt ook aan je bouw. Heb je lange armen, dan zul je ook iets hoger gaan zitten. Maar in mijn beleving moet je altijd het vel nooit
Als je te hoog zit, zul je zo het vel raken, wat een rare balans in de stok geeft en bijbehorende toon. Ik zit altijd zo dat als ik mijn arm zo heb, dat eigenlijk de stok nagenoeg horizontaal is en dat ik een heel klein beetje van onder kan spelen. Maar niet zodra dat als ik nog lager zou zitten dat je aan de rand zou raken. Dus. Maar goed, zoals gezegd, er zijn ook paukenissen die zitten veel hoger, die zitten heel keurig rechtop. Dat heb ik dus niet. De rol van de pauken in het orkest. De pauken zitten altijd achteraan in het midden. Links heb je de contrabassen. Recht voor je heb je de dirigent altijd zitten. Je ziet de concertmeester altijd. En de rol van de pauken is ook een beetje... Het zit een beetje soms tussen... Je hebt heel veel samen met contrabassen bijvoorbeeld vaak. Maar het is niet echt een basinstrument waar je hele baslijn op kunt spelen. Het is een percussief instrument. Je staat naast de slagwerkers. Maar het is ook niet altijd zo dat je alleen maar ritmes speelt op de pauken. Het is een heel veelzijdig instrument waar je dus melodieën op speelt, waar je ritmes op speelt. Maar soms ook bijvoorbeeld echte solo's, zoals het begin van Alzo sprak Zarathustra van Richard Strauss, wat begint met de trompetten. Dat is echt een typisch stukje voor de pauken. Dat kun je ook bijna in geen enkel ander instrument neerleggen dat het zo staat. Dus dat is, de pauken zijn heel veelzijdig, melodie, ritme, maar ook solootjes. Ik sta inderdaad, wat ik zei, eigenlijk altijd recht voor de dirigent. Maar bijvoorbeeld bij oudere muziek, zoals Mozart, Beethoven, zul je me ook vaak aan de zijkant, in de buurt in elk geval van een trompet en het liefst een beetje daarnaast zien staan, omdat je dan echt superveel samen hebt met de trompetten. Speel je bijvoorbeeld Mozart, Zauberflöte, ouverture, dan zit ik naast de trompetten en dan kun je heel mooi samen met trompetten. Het is voor mij nu heel gek dat ik Mozart op deze pauken speel, want normaal zou ik dan inderdaad oudere barokpauken of kurbelpauken nemen. Dus het is eventjes wennen aan het geluid. Het is eigenlijk te groot geluid voor een Mozart. Soms wordt mij gevraagd, welke stokken moet ik kopen om goed te kunnen spelen? En dat is een hele moeilijke vraag. Ik heb heel veel verschillende merken stokken, stokkenbouwers. Waar ik veel mee speel is de Remorqueurs-serie van Playwood. Akihiro Kato, Japanse stokkenbouwer. Offelder uit Duitsland heeft ook hele mooie stokken. Dus het is heel verschillend. Hier heb ik nog Angelini mallets uit Italië. En dat is heel verschillend. Het ligt er ook maar aan wat je zoekt. Waar wil je de balans? Wil je een zwaardere stok hebben? Het ligt er ook aan op welke pauken speel je. Op plastic vellen zou ik ook andere stokken kiezen dan deze. Over het algemeen zou je kunnen zeggen, wat moet je hebben als gedreven amateur? Je moet een goed paar zachte stokken hebben. Een goed paar medium, een goed paar harde stokken. En ik zou altijd een paar flanel. Flanel heeft wel een hele grote kern, maar blijft wel eigenlijk altijd met een duidelijke attack. En ik zou ook altijd een paar houten stokken nemen. Een dirigent zal eerder vragen om, ik denk dat jullie dat ook wel merken, een dirigent zal nooit vragen, heb je iets grotere stokken, iets wolliger, dat het geluid wat... Het is eigenlijk altijd een dirigent vraagt, kan het niet harder, kan het niet duidelijker? En dat is ook iets waar je constant als paukenist rekening mee moet houden. Ook de akoestiek van de zaal. Als ik hier speel in Eindhoven, dan zul je merken, deze zaal is gebouwd voor muziek, voor klassieke muziek. Die klank die kan overal naartoe, is een prachtige klank. Gaan we in Maastricht repeteren in onze andere repetitielocatie, een theater aan het Vrijthof. Die is droger. Daar zul je zelf
veel harder moeten werken om de klank te krijgen. En daar zal ik ook eerder de neiging hebben om iets grotere stokken te nemen, omdat je meer klank zelf moet produceren. Maar kom ik hier, dan heb ik ook eerder de neiging om weer iets naar de hardere stokken en zelfs naar de flanel te gaan. Omdat je hier toch, de klank komt eigenlijk nagenoeg vanzelf. Maar de helderheid is hier heel belangrijk. En dat is ook een tip wat ik jullie wil meegeven. Ga vooral, je repeteert waarschijnlijk iedere week in dezelfde repetitieruimte. En dan kom je met Kerstmis in de kerk. En dan ga je met diezelfde stokken spelen. Dat gaat waarschijnlijk niet functioneren en dat zal alle kanten op galmen. Vertrouw erop dat als je hardere stokken neemt, dat het dan even goed klinkt en duidelijker wordt. Ook al, soms heb ik zelf ook het gevoel als ik hier zit in deze zaal, dat ik denk van, is het misschien niet net iets aan de harde kant of te ketserig of zo. En dan hoor je uit de zaal komen van mensen van, nee, het klonk fantastisch, dat klonk mooi. Helemaal niet te hard of te ketserig. Dus dat vertrouwen moet je wel hebben in je stok en in jezelf, dat je die keuze kunt maken. Verder zijn het natuurlijk niet alleen de stokken die iets helderder maken of donkerder maken. Als ik dezelfde paar stokken neem en ik speel heel losjes mee, krijg je een mooie ronde klank. Maar zet ik mijn pols als het ware ietsjes op slot en knijp ik iets meer in de stokken. Dan krijg je ook weer iets meer attack in plaats van. En zo kun je altijd, het ligt niet alleen maar, mijn oud-leraar zei ook, het ligt niet aan de stok, het ligt aan je handen. Ja, en je kunt ook op de positie op de pauk een beetje variëren. Dus als je denkt, is het te donker, ga je een beetje naar de rand toe. Over het algemeen speel je zo 10 centimeter naar binnen toe, maar je kunt daar toch een beetje in variëren dat bepaalde dingen ook helderder worden. Dus wat ik zei, over het algemeen, je kunt een paar dingen, speelmanieren, kun je iets over zeggen in het algemeen. Over het algemeen kun je zeggen, je moet altijd los uit je polsen spelen. En gebruik de natuurlijke rebound van een pauk en van een vel en van een stok. Net zoals een tennisbal, die blijft ook niet dood liggen, dat komt gewoon mooi terug. Dat doet een pauk op een stok. Een stok op een pauk doet dat ook. Maar je moet niet vergeten, soms wordt er wel eens te veel de nadruk op gelegd dat iets uit de polsen moet. En dan zie je de rest van het lichaam heel stijf. En in mijn opinie is dat niet juist. We zijn één organisch geheel. Je zult, om even bij tennis te blijven, je zult een tennisser ook niet dit zien doen. Dat zal altijd een mooie beweging, dat is niet echt een tennisbeweging, maar het zal altijd een mooie, soepele beweging zijn. En dat is met paukenspelen voor mij ook. Je arm doet er net zo goed toe. Tuurlijk moet je die pols moet soepel zijn, maar zorg dat het geheel hierboven in elk geval soepel is. Zorg ook dat je rechtop zit met een beetje rechte rug. Ik betrap me er zelf ook wel eens op dat ik opnames terugzie en denk, oh, je zit weer te ver naar voren. Automatisme van het stemmen. Dus daar moet ik zelf ook altijd op blijven letten. En zorg ervoor bij het spelen dat je altijd een soepele beweging houdt, ook over de pauken. Dus niet te zeer dit gaan, maar zorg dat je meebeweegt, ook met de muziek. Ik bedoel, muziek heeft altijd een bepaalde richting die het opgaat. Of het nu omhoog omlaag is of harder, zachter. Het is altijd een bepaalde beweging die de muziek maakt. En ga mee in die beweging. Dat is een klein stukje uit de Symfonische Metamorfose van Paul Hindemith. Waar je moet zorgen dat je op tijd met je armen aan de kant bent en soepel blijft spelen. Een stukje later in het stuk komt nog zo'n passage voor.
Blijf altijd in beweging bij die pauken. Dat je niet te stijf gaat zitten achter die pauken. En tot slot, ik wil eigenlijk zeggen als paukenist, natuurlijk als iedere muzikant moet je oren open houden. Je hebt verschillende rollen binnen het orkest, maar ook binnen bepaalde stukken. Dus je hebt af en toe een solo, je hebt een keer met de contrabassen iets mee. Daarom zit ik ook altijd, ik vind het fijn als ik de contrabassen, soms zitten ze net zo gedraaid dat ik ze niet in het gezicht kan kijken. Dat vind ik heel vervelend, want heel vaak heb je losse nootjes of inzetjes samen met de contrabas. En dan is het fijn als je eventjes contact hebt dat zij zien, daar komt die slag, daar komt die noot. Hetzelfde contact is er altijd rechts voor met de concertmeester en recht voor je met de dirigent. Dus hou altijd je oren open, blijf niet in je eigen cirkeltje hier. Zorg dat je je eigen muziek goed speelt, maar zorg altijd dat je dienstbaar bent in het orkest. Soms inderdaad pak je die solo, soms ben je ook degene die het tempo gaat neerzetten in een bepaald stuk. Dus dat is eigenlijk je rol binnen het orkest, is heel veelzijdig en hou je oren open.